Kom je nou tafel aan? Gold Cup het verloren in die quarterfinals. Ik heb zelf gewoon gespeeld. Ja, dat jullie Ori. Jij Ori. Wie is moe op het einde van die dag? Allemaal moe. De Robertson Town span in de final krijgt. Dat gaan jullie niet krijgen. Zij krijgen de beste Robertson Town span. Week na week na week na week. Ik ga alle bezierde man. Ik ga alle bezierde man om te wijzen wat ik daar gemaakt. Als Robson die daarvoor op wil, dan moet het een alle tijd toch niet aan respect. Waarom? Is het wel altijd respect? Misschien wordt respect van. Maar het is nog rugby. Ons wil rugby. Eén fout wat er nou gemaakt het. As is op brand-out. As Robertson Town win. Ik zie wanneer Robertson Town win. As is op brand-out. Nee, ik heb dit. Hoe zie je nou?